Soms voel je je heel licht worden doordat je een bepaalde structuur of orde ziet in de dingen om je heen. Dan denk je van, dat kan een mooi uitgangspunt zijn voor een schilderij. Laat iets zien, maar laat iets zien hoe we met dingen omgaan of wat we om ons heen verzamelen. Hoe we willen leven of wonen, wat voor mensen erachter zitten. Als ik weet wat voor schilderij ik wil maken, dan ga ik op zoek naar het beeld daarvoor. En vaak zijn het foto's die ik zelf neem. En dan ga ik daarmee aan het werk. Ik probeer mezelf heel scherp te houden naar gewoon dingen die ik tegenkom op straat of in andere ruimtes waar ik kom. Waar een bepaalde spanning hangt tussen bepaalde objecten of waarin je op een bepaalde manier naar de dingen om je heen kijkt. En die blik probeer ik mee te nemen in het werk. Ik werk altijd aan meerdere dingen tegelijkertijd. Als ik een tentoonstelling heb gehad, of zoals nu, dat ik in een nieuwe ruimte begin, dan heb ik de neiging om allerlei verschillende ideeën toe te laten. Maar gewoon te beginnen, zeg maar, zonder heel strak vooropgezet plan. Ik werk toch een beetje als een soort dieselmotor die heel langzaam op gang komt. En ik moet heel veel dingen proberen en dan mislukt er heel veel. En dan op een gegeven moment dan heb ik het juiste ritme of gevoel gevonden en dan komt het een naar het andere. Maar dat moet, mijn arsenaal zeg maar moet breed worden gehouden.
gaat niet om het proces hoor. Het gaat niet om het proces van het maken. Zie, het werk is niet de consequentie van een proces. De techniek, ja, die maak je eigen. Dat is een vaardigheid. Het is een middel. Het is echt een middel om een bepaald doel te bereiken. Keuze van het materiaal absoluut bepalend voor het werk. Maar het staat dus ten dienste van het onderwerp waar je mee bezig bent. Je kunt nog zo'n hoge waarde toekennen aan bijvoorbeeld zeer hoogwaardige gepigmenteerde olieverf. Maar als je droge schalen modderschilderijen wilt schilderen, ja, dan heb je dat niet nodig. Zolang je werkt, blijft het zich ontwikkelen. Als je niet iets doet, dan gebeurt er ook niets. Maar dat is de absolute voorwaarde bij schilderkunst. Is dat je gewoon aan het werk moet gaan. Dat je contact moet houden met die materie. Als je dat niet doet, ja, dan verlies je het ook heel snel. Dan raak je het heel snel kwijt. Keuze van die materialiteit, dat is kan een vrij formeel aspect zijn, maar het maken zelf, dus het doen, ja, dat is niet losgekoppeld van emotie natuurlijk. Dat is onmogelijk. You spend a lot of time on your own when you're an artist. A lot of time. Most of your life is in a room on your own. Sometimes I say, what am I doing? Why am I doing this? And you do sometimes really try and put a logical, coherent form on this activity, which is impossible to do.
like paint a lot. And I think that is really the main reason I use it. I enjoy contact with it. I like the way it handles its smoothness. I like the texture of it, how it feels, the actuality of the paint I enjoy. The time paint gives you, there's an altered time when you're using paint, because it slows everything down. It slows you down enormously when you're using paint. You cannot get a fast image. Ik hou het best goed bij de kranten, continu. En ik denk wel dat ik een soort begaanheid heb met de misère in de wereld. En daar wil ik iets mee doen. Maar dat kan ik niet in het schilderen, omdat ik niet bij machten ben te tekenen. Ik kan wel een fazantje tekenen, of een pauwtje, of een visje, of een kikker. Een beetje sesamstraatdieren. En die kan ik wel typeren, maar dan houdt het echt op. Ik begrijp niet hoe de hals en het hoofd, de kin, hoe het oor, hoe de vingers aan de hand zitten, hoe de spieren lopen. Dat begrip heb ik niet, dus kan ik het ook niet tekenen. Dat betekent ook dat ik nooit een tafereel of een voorstelling kan schilderen. Een bepaalde gebeurtenis. Ik kan dus alleen maar een stil leven maken.
had op de Rietveld een docent en die zei, techniek bestaat niet. Hè. In de beeldende kunst, techniek is eigenlijk onzin. De manier van schilderen en wat je schildert, het is eigenlijk één ding. En het enige waar je eigenlijk iets aan hebt is ervaring. De manier waarop ik werk, gaat het erom dat je een heel precies gevoel hebt over hoeveel verf je in je kwast moet nemen en hoe snel je moet strijken om een redelijk lange streek toch helemaal uit de verf in je kwast te halen. Niet te veel, want dan gaat het druipen, niet te weinig, want dan zit ik halverwege de streek zonder verf. Dat is gewoon ervaring. Techniek als iets wat los zou kunnen staan van wat je ermee wilt. En dat echt een denkfout is. Het is niet zo dat je techniek en ideeën. Het idee en de techniek zijn samen één ding. Goede schilderijen zijn goed geschilderd. Slechte schilderijen zijn slecht geschilderd. Dat is alles wat je erover kan zeggen. En spreken over het een of het ander, hè. Ook zeggen het is een goed schilderij, maar het is slecht geschilderd, is net zulke onzin. Maar als een schilderij goed is, is het daarmee heel erg goed geschilderd. Ja, er zijn allerlei schilderijen waarvan ik als het ware, waar ik heimwee naar heb. Omdat ik eigenlijk op het moment dat ik ze maakte, dacht, het is leuk of dit is niet zo leuk. Of nou ja, nu is het klaar, zeg maar. En ook, nu ga ik verder. En nu zijn er eigenlijk allerlei schilderijen die ik vroeger heb gemaakt, waarvan ik in ieder geval weet, die zou ik nooit meer zo kunnen maken. En dat betekent dat ze natuurlijk toch een soort geheim in zich hebben. Hè, waar je zelf eigenlijk dus ook geen toegang meer toe hebt.
Wat een bron is van mijn werk zijn mijn aquarellen. Door dat vloeibare massa van het aquarelleren weet ik ook al een beetje van welke kant het op moet gaan ongeveer. Bij de glasblazer laat ik die tekening zien. En dan zeg ik nou, volgens mij moet hier de blaaspijp en dan moet je eerst zo blazen. En dan probeer ik dat zo'n tekening te vertalen aan zo'n glasblazer. Meer nog? Is het nog hoor? Ja. Dan zie je iets gebeuren, denk ik, oh nee, ik moet nog scherper zijn in mijn ideeën wat ik wil. En doordat je het moet uitleggen en nog moet vertalen door iemand anders. Plus dat je ook nog informatie weer terugkrijgt van de ander. Je moet ook goed leren luisteren en kijken naar wat er gebeurt. Ja. Ready? Ja. Vroeger stond ik er nogal veel tussendoor te schreeuwen. Tegenwoordig, of als het goed gaat, dan kan ik ook wel eens even afstand nemen. Ik denk, nou laat het eerst even gebeuren. Kijken hoe hij het oplost. En dan, als het dan daarna weer in de oven staat, om af te koelen, dan bespreken wat is nou goed gegaan en niet goed gegaan. Het is verbonden met het leven van alle dag. Het is aards, het appelleert aan het Tast-Zin, het is zacht en het associeert heel snel ook met kleur. Hè. Het is ook van alle tijden, van alle mensen. Het is een heel universeel medium. Bijna elke cultuur heeft in textiel een uitdrukkingsvorm. Ik moet die verhalen erin leggen. Ik vind dat ze ook goed moeten zijn. Ik wil daarmee van iets wat mij bezighoudt
naar buiten brengen of iets wat ik voor betekenis zie in een bepaald onderwerp communiceren. Maar ik vind uiteindelijk moet het beeld voor zich spreken. En dan is het dus een combinatie van beeld, materiaal, techniek en compositie, zal ik maar zeggen. Dan wil ik eigenlijk dat dat raakt. En of mensen daar dan in zien wat ik daarin heb gestopt, interesseert me eigenlijk helemaal niks. Dichtbij is er alleen kleur, materiaal en compositie. Meer of minder kleur. Maar altijd dus, ja, valt iets uit elkaar. En van ver af kan je een beeld herkennen. En dat vind ik interessant, omdat je daarmee ook een soort de activiteit van de kijker prikkelt. Belangrijk aan een afwerken is dat het eindigt met een open einde. En je zou ook de hele foto kunnen oversteken, maar ja, dan is het eigenlijk dan wordt die foto niet meer dan dat die is, alleen het wordt nog een keer herhaald. Ik probeer echt die open eindes in het werk aan te brengen. En dat is heel lastig. Van, ja, wat is dat dan precies? Je kan nog wel een stukje erbij steken of niet. Openheid heeft ook heel erg te maken met dat het een soort toekomst heeft op een of andere manier. Dat er altijd nog een soort beweging in zit, een soort mogelijkheden in zitten om dingen te veranderen. Geef ik je nu even terug. Dan gaan we hier naartoe. Even terug weer. Ja. Je begint met de foto. Die foto heb ik gemaakt ergens. En je hebt die nieuwe wereld van die stukken stof en stiksels. En daarnaast heb je de toeschouwers. Met die drieën heb je eigenlijk een soort... Die proberen bij elkaar in te haken als het ware. En als die foto helemaal gesloten is in zijn afheid, dan is die rol van de toeschouwer niet meer daar.
gaan maken. Ja, die brommers kunnen er mooi tegenaan. Maar ook buurvrouwtjes die kunnen dan met elkaar eroverheen liggen leunen een beetje en kletspetsen. Er staat er eentje op het burgemeestersstamplein. Waar onder zijn voeten zo nu en dan ook de markt wordt gehouden. En daar kunnen de mensen echt lekker aan zitten. Sommige dingen probeer ik inderdaad lekker aan te laten voelen. Het nijlpaard in Amsterdam en in Eiburg, ja, die heeft dan wel een hekje moeten krijgen. Dan is het niet net alsof het ding maar net is aankomen waaien. Die konijnen in Rotterdam die worden natuurlijk veel gefotografeerd vooral, maar de meeste verhalen komen bij de olifanten door. Goh, waarom heeft u dit gemaakt? Ik rijd er vaak langs met mijn rijinstructeur. We reden langs met mijn broertje en telkens als we de rangs rijden, dan zegt mijn broertje, die denkt dat ze anders zijn gaan staan.